Zeg Monique, hoe vaak ben jij teleurgesteld in de liefde? Hoe vaak ben ik teleurgesteld? Ja, nou helemaal niet. Nee, helemaal niet. Ik ben wel ooit teleurgesteld geweest hoor. Maar ja, dat is hier ver voor geweest. Je zegt, wijs me de weg naar jouw hart. Dat is je nieuwe single. Die weg heb je dus gevonden. Ja, die heb ik nou helemaal gevonden. Ja. Heb je goed gezien. En hoe heet die? Wijs mij de weg naar jouw hart. Ja, nee, dat is je single, maar die liefde, Tom Koppens. Bij een optreden zijn we elkaar tegengekomen. En ja, toen is de vlam eigenlijk overgeslagen. En is dan ook de nieuwe single een beetje speciaal voor hem gezongen en geschreven? Of is het helemaal los van elkaar? Ja, eigenlijk is het wel helemaal los van elkaar. Maar eigenlijk komt het wel heel toepasselijk over. Dus het komt wel goed in het plaatje. Wie heeft de single geschreven eigenlijk? Hij is bij Kees Stel geschreven en geproduceerd. En hoe gaat dat nou eigenlijk in zo'n artiestengezin eigenlijk? Zitten jullie aan de tafel en hebben jullie het dan continu over optredens en zingen of valt dat mee? Nou, dat valt op zich wel mee. Als we echt naar een optreden moeten, dan gaat het er natuurlijk wel over. Maar we houden het ook wel gescheiden hoor. Hoe gaat jullie zomer eruit zien? Onze zomer? Ja, veel optreden hopelijk. Dus ik hoop dat mijn single het goed gaat doen. En dat ik meer optredens kan doen en mijn single kan gaan promoten. Want hoe zou je je stijl omschrijven? Modern volks. Ja. Dus het is echt... vooral mijn nieuwe single is weer het tegenovergestelde van mijn eerste single. En het is echt een modern volksnummer met veel accordeon en een trendsteentje eraan. De clip is pas opgenomen, hij is helemaal klaar. Ik heb hem toevallig eergisteren gezien en hij is echt heel gaaf geworden.